Spiritueel leider Sri Sri Ravi Shankar komt op uitnodiging van president Chandrika Prasad Santokhi naar Suriname. De oprichter van de wereldwijde Art of Living organisatie maakt Suriname gedurende zijn aanwezigheid deel van zijn eveneens wereldwijde I Stand for Peace campagne. In dit kader organiseert Art of Living Suriname op donderdag 15 juli 2022 het publieksevenement An Evening of Wisdom and Meditation with Gurudev Sri Sri Ravi Shankar. In de Anthony Nesty Sporthal wordt het een avond van zang, muziek, meditatie en wijsheden van de guru. Ja, hij is eigenlijk bekend als de ambassadeur van vrede. Hij gaat overal waar in de wereld, naar verschillende landen. Als er een conflict is, dan is hij meestal de persoon die de VN raadpleegt om te bemiddelen. En zo heeft hij dus eigenlijk op verschillende plekken in de wereld conflicten helpen oplossen. In Sri Lanka, na 26 jaar oorlog, in India zoveel gebieden, in Pakistan, in Irak in 2004, maar ook dichter bij huis, bij ons, bij Colombia. De 53-jarige conflict met de FARC heeft hij helpen oplossen. En nu is hij bezig met, hoogstwaarschijnlijk bezig met het, met de oorlog in Europa. En Art of Living Suriname organiseert ook een evenement in verband met zijn komst. Wanneer vindt dit plaats en wat zal er gebeuren? Ja, dus op 14 juli hebben we een publiek event in Nis van 7 tot half 9 in de avond. En het zegt het al, het is een publiek event, open voor iedereen. We willen graag dat iedereen Gurudev kan ontmoeten. Het event zelf heet I Stand for Peace. Dat is een campagne, een wereldwijde campagne waarmee Gurudev is gestart in april dit jaar. Mede dankzij de conflicten in Europa. Deze campagne wil hij overal in de wereld wel houden. Dus hij is in Europa gereisd, hij is in Amerika nu aan het reizen. En hij komt dus naar Zuid-Amerika en hij doet Suriname als eerste aan. En het idee is dat hij dat vlammetje van de intentie om vrede te willen, te hebben, dat wil hij in alle mensen overal in de wereld aanwakkeren. Hoe ziet het programma eruit op 14 juli? Op 14 juli, we hebben een klein voorprogramma met muziek voordat Gurudev aankomt in de organisatie. Het wordt een hele avond van viering van vrede, van harmonie. Dus Suriname staat bekend om heel veel culturen die in harmonie met elkaar leven. En dat willen we graag ook tentoonstellen aan hem en de rest van de wereld die meekijkt. Dus hebben we dus ook wat optredens van Alakondre, waar je in korte tijd alle culturen ziet. We hebben ook wel een mooi optreden van Shanti Shalom Salam van de drie dames Ilham, Christel en Rashidi. Die heel mooi het vredesliedje hebben gemaakt en met verschillende culturen. Dus dat is ook een heel unicum voor Suriname. En dan gaat Gurudev eigenlijk zeg maar aan het woord en dan zal hij waarschijnlijk vragen beantwoorden. Hij zal een meditatie leiden en hij zal een en ander vertellen. Zal er nog meer gebeuren in Suriname dan? Hij komt hier als staatsgast. Dus hij is ook voornamelijk veel met de staat, met de regering bezig, met de president. Met de minister van Buitenland, Bibas. Met de DNA-leden, ministers. Dus hij zal heel veel bezoeken hebben voor de staat. Om een en ander over vrede, vredesonderhandelingen te praten. En welke andere landen zal hij hierna aandoen? Na Suriname vertrekt hij naar Guyana. Daar zal hij ook de I Stand for Peace campagne doorvoeren. En dan gaat hij naar Brazilië en andere landen in Zuid-Amerika. Meneer Suraj, heeft u tot slot een boodschap voor de mensen? Yes, ik zou zeggen, komen jullie allemaal. Het is een unicum, het is een eer om zo iemand te mogen ontvangen, een spirituele leider. Zo bekend overal in de wereld. Iemand die zoveel conflicten kan oplossen en ook die rust brengt. Gewoon met zijn presence brengt hij die rust in de hele omgeving. Dus het feit dat hij al in Suriname komt is echt geweldig. En het is een unicum. Het is iemand waarover je gaat praten met je kleinkinderen. En gaat vertellen van, wauw, ik heb Gurudev Sri Sri Ravi Shankar ontmoet. Ik zou iedereen aanraden, missen jullie deze kans niet.
Tegenwoordig komt de spirituele meester komt naar jou toe. Vroeger moest je naar hem toe gaan. Dus maak de kleine moeite en doe je best om erbij te zijn. I stand for peace. So you're all right. Let's all stand for peace.